Goedemiddag is het alweer. Welkom bij de allerlaatste vlogmas van dit jaar. En de allerlaatste video en de allerlaatste vlog van 2022. Ik ben al wel een tijdje wakker, dus nu 12:30. Ik ga even het ontbijt maken en dan ga ik even snel naar de stad. Want ik weet niet hoe het is gebeurd, maar een van mijn vleugeltjes is gewoon weg. Ik weet niet hoe. Ik heb mijn bril gewoon de hele dag op gehad, de hele nacht. Dus ik snap echt niet hoe het is gebeurd. Dus ik moet gewoon even snel de stad in om dat even te laten fixen, want nu is de winkel nog open. Eerst even wat ontbijt, want ik heb nog niets gegeten. Rijstwafeltjes met kaas, denk ik. En dan ga ik even de stad in. Zij heeft even twee nieuwe vleugels opgezet. Ik loop nu dus in de stad in de hele oliebollenkraam. Er staat echt een mega houten rij voor. En het regent, het waait echt mega hard. De capuchon valt elke keer bijna van mijn hoofd af. Maar kijk even hoe het eruit is. En ze zijn echt hier mega lang in de rij te wachten. En zelfs hier staan ze voor de oliebollen. Ik zit hier gewoon lekker in mijn topje. Noedeltjes te eten, de vlog te editen. Ik ga om 5:00 word ik opgehaald door Marit. Dan gaan we richting Lotte en Mike. Ik en Lara blijven daar vanavond eten, maar ik weet niet zeker hoe laat Lara thuis komt. Want die is nu in Amsterdam. Die werkt vandaag gewoon. Want ze wilde graag maandag, eerst tweede kerstdag, inhalen. Terwijl dat eigenlijk niet had gehoeven, want het is gewoon een officiële feestdag. Maar ze wil gewoon heel graag naar werk. Ik denk dat ze het ook gewoon leuk vindt op werk. Dus dan is het ook minder erg om daar naartoe te gaan. Dus ik weet niet hoe laat zij thuis komt. Het is nu 2:00, dus het is over 3 uurtjes word ik opgehaald. Ik ben nu even de vlog aan het editen. Dan ga ik even mijn tas inpakken, want ik blijf daar ook slapen. Of ik en Laura blijven daar slapen. Bijna iedereen blijft daar slapen. Wat moet ik nog meer doen? Mijn tas inpakken. De slaapspullen liggen al beneden. Ik spring nog even snel onder de douche. En dan ga ik gewoon in het pak wat ik nu gewoon al aan heb. Het ligt daar. Doe ik dan gewoon lekker aan. En dan ga ik me daar gewoon helemaal omkleden. Ik moet even die witte jurk even strijken. Even zorgen dat die geen kreukels heeft. Want ik weet niet of je Lot een strijkijzer daar heeft of zo. En ik vind strijkijzers ook zo eng met zulke jurken. Wij hebben ook echt... Wij strijken echt al jaren niet meer. Wij hebben zo'n stoomapparaat. Dus dan ga ik hem even mee stomen. Wat moet ik dan nog meer doen? Nou, dat is eigenlijk... Dat is eigenlijk ook wat ik moet doen. Ik ben nu dus de vlog aan het editen, zodat hij online kan komen. En ik ga zo meteen als ik mijn tas ga inpakken, gewoon lekker special forces opzetten. Die ben ik bijna, is die klaar. En dan begint zowat bijna oud en nieuw. Ja, ik ga mijn camera niet meenemen. Ik ga gewoon alles met mijn telefoon filmen als er nog iets gebeurt. Ik neem ook meerdere outfitjes mee, want ik weet nog steeds niet wat ik ga aandoen. Want ik heb dus... Dit rokje had ik heel graag aan willen doen. Alleen nu blijkt dat Gwen ook zo'n rokje heeft. Dus ik weet niet zeker of ik hem dan ook aan ga doen. Maar ik neem gewoon wat outfits mee. En twee paar laarzen. De glitter haklaarzen. Gewoon lange laarzen in het glitter. En lange zwarte laarzen zonder hak. Dat zijn gewoon platte laarzen. Die neem ik allebei mee. Dan kan ik gewoon kiezen, want... Als ik bijvoorbeeld dit rokje aan ga doen, dan passen de zilverhakken er niet bij. Dus dan heb ik de lange zwarte laarzen nodig. Dus daarom moet ik ze even allebei meenemen. Volgens mij kom ik echt helemaal verpakt in mijn zak bij Jolot aan. Want Jolot heeft ook geen outfit nog. Dus ik zei tegen haar, oké, nou is goed, weet je. Ik neem gewoon van alles uit mijn kast, neem ik mee. En dan kan je gewoon daar thuis even grabbelen. Even kijken wat je wel aan of niet aan wilt doen. Of je überhaupt iets van mij aan wilt doen. Dus dat moet ik ook nog doen. Volgens mij... Heb ik alles al hier? Nee, dat moet ik ook nog bij elkaar pakken. En ja, dat was het eigenlijk een beetje. Maar ik ga dus mijn camera niet meenemen, want we zijn echt met zoveel mannen. En ik heb geen zin dat er dingen stuk gaan of zo. Bla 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 bla. Het is zo belachelijk vies weer. Het regent echt pijpenstelen. En ik vraag me oprecht af hoe lang het nog gaat regenen. Volgens mij hebben we daar wel een partytent. Hebben zij wel een partytent geregeld. Dus volgens mij, maar dat weet ik dus niet helemaal zeker. Maar het blijft tot 5:00 regenen. En dan stopt het en dan is het alleen maar aan het waaien. Dus even kijken op buienalarm. Even, zo hard regent het nu. Of nou ja, het is dus misschien net voorbij.
die piek. Maar oh, mijn gutte. Dat heeft het. Het regent het hard. Ik vind het wel zielig voor de mensen die nu buiten fietsen. Ik heb nog steeds een stempeltje van applaus op mijn arm staan. Dan kunnen ze checken of je al binnen bent geweest of niet. Zodat je, als je dan in de rij gaat staan om naar binnen te willen, dan kan je laten zien dat je binnen bent geweest. Nou, iedereen snapt wel een stempelwerk toch als je uitgaat. Ik heb opeens echt super veel haast. Want Marit komt me zo meteen ophalen en ik heb nog niks ingepakt. Ja, dankjewel, pap! Mijn pakketje is binnengekomen. De jurk. Ik moet hem even mama laten zien. Moment. Dit jurkje is net binnengekomen. Die had ik speciaal gekocht voor oud en nieuw. Voor met deze hakken. Alleen ik weet nog niet of ik hem echt aan ga doen. Ik ga even kijken wat al die andere meiden ervan vinden. Anders wel. Ik weet nog niet. Ik heb echt genoeg kleding mee. Dus ik kan gewoon kiezen. Maar hij past echt perfect. Daar ben ik echt zo blij mee. Ik was namelijk echt bang dat hij misschien te groot zou zijn. Of te klein. Maar hij past echt precies. Ik moet dus opschieten, want Marit zou eigenlijk om 5 uur komen. Alleen het is nu 4:15. Ze gaat nu de hond uitlaten en dan komt ze hierheen. Maar ze had tegen mij gezegd dat ze om 5 uur zou komen. Dus ik heb natuurlijk alles zo gedaan. Gewoon lekker rustig. Alleen nu heb ik dus haast, want ik heb nog niks ingepakt. Wel, bijna alles ligt al klaar. En ik dacht, ik doe make-up al thuis. Omdat als Lau zo thuis komt en ze wil de make-up nog bijwerken, dan kan dat. Aangezien wij make-up delen. En dan vind ik het ook zielig als zij de make-up niet kan doen, omdat... Nou ja, ik kan het ook meenemen en daar doen. En dan kan zij het ook daar doen, maar... Ja, om dat ook nog allemaal mee te nemen. Ik neem al 2 paar laarzen mee. Mega veel kleding. Slaapspullen moet ik meenemen. Met over de haren op mijn gezicht, hoe komt dat? Nou, dat eigenlijk. En ja, om dan ook nog een tas vol met make-up mee te nemen. Iets te veel van het goede. Als ik echt nog iets nodig heb, dan laat ik het Lau gewoon meenemen als ze ook die kant op komt. Zo, eyelinertje on fleek. Dat is helemaal goed. Ik ben bang dat ik nu helemaal gaat zweten van de stress. Dat hoop ik dus niet. Daar heb ik echt geen zin in. Oké, wat moet ik nu nog doen? Ik kan nog echt wel een beetje dat concealer gebruiken op deze plekjes. Ik weet zeker dat het zometeen minder rood wordt, maar op het moment dat je gezicht er flawless moet uitzien, is dat natuurlijk weer niet zo. Je moet sommige dingen ook gewoon niet op het laatste moment doen. Dat is misschien ook gewoon heel handig om dat niet te doen op het laatste moment, maar eerder. Ik heb het idee dat er geen concealer zit onder mijn ogen. Oh, ik heb allemaal haar in mijn gezicht. Wordt helemaal gek van. Even afpoederen. Misschien is het wel handig om de afpoeder mee te nemen. Ik heb even een wat kleiner kwastje nodig. Even dat. Setting spray. Dat is wel heel overdreven, maar much needed. Zo. Ik ben helemaal opgemaakt. Ik laat mijn haar even zo voor wat het is. Ik heb alleen nog lippenstift nodig, maar dat doe ik later pas vanavond op. Dit is mijn lookje. En ik moet nu even wat sieraden pakken. Ik ga namelijk zilveren sieraden in doen. Dat was misschien wel al van logisch. Ik ga even snel alle dingetjes bij elkaar pakken en dan laat ik zo even zien wat ik allemaal bij me heb. We zijn nu bij Jolotte en hebben er echt een puinhoop van gemaakt. En uiteindelijk ga ik toch dit jurkje aan doen. Hij is nog niet dicht aan de achterkant. Met de hakken.